Wij ben hier rond Lelybaan rooien. En die rooien wij net omdat we ze zelf, wij gebruiken ze voor de vermeerdering. Wij zorgen dus dat er van lietse boom, dikke boom groeien. We stoppen ze dus in maart in de grond en we verzorgen ze het hele jaar. En dan in de eerste proberen we de dikke boom eruit te halen. Ik vind het mooi werk. Het is wel 2 maanden hetzelfde. Alleen nog ja, hetzelfde. Het is elke dag weer oors, want het waar is elke dag oors. Elk stuk laan is oors, elke soort lelie rooit op een andere manier. Dus je weet er nooit wat van verrassingen in komen te staan. Maar eigenlijk zit je 2 maanden lang in het godcenter. 2 maanden lang, ja, God. Ja, voor hem is het een God, maar voor mij is het, ja, probeer de bal zo goed mogelijk boven de grond te halen en zo skim mogelijk. En ja, daar moest de uitdaging in zijn. Droom je daarnaast wel eens over? Nou, als ik ergens doe droom, dan is het door het waar, dat dat zin zit of zo. Dan denk ik, of dan jij het erin, dan denk ik, gadverdamme, die moet nog weer bij je baggerie. Maar nee, verder is net. Aan de andere kant is ja, ik heb ze er elke keer nog uit gekregen. En ja, je moet wel een heel iets hoekje zitten laten misschien, maar elke keer ben je er nog uitgekomen. En ik doe nou ja, 26 jaar al. En ja, dus had het net linksom kunnen met het maar rechtsom, maar zeg maar nou, dan doe je het op een andere manier. En je moet proberen rustig te blijven, dat het vooral wat moeilijker is. Probeer je zo rustig mogelijk te blijven, want anders dan, als je dan gek in de beurlig wordt, dan komt het helemaal niet goed. Dus ja, nee, ik verveel me net een dag. Het is elke dag leuk werk.